Hallo, ik ben Ilona van Ware Kracht. Je kunt mij vinden op Facebookpagina Ware Kracht en op www.warekracht.nl. Ik wil het graag hebben over de wet van aantrekking. Law of Attraction, zoals ze dat mooi in het Engels zeggen. Het is mijn manier hoe ik dingen zie. En ik leer aldoende. Er zijn ook wel eens tijden geweest dat ik er anders over gedacht heb. En eigenlijk ook weer op een ander standpunt ben komen te staan. Dus wat dat betreft, kijk gewoon even of dit resoneert met jou. Ik geloof heel erg in je eigen, dat je zelf voelt wat goed voor je is. Dus voel of het resoneert met je of niet. Of dat je denkt, hé, dat is een andere manier, die heb ik nog helemaal niet bekeken. Ik ben altijd een groot voorstander van om juist dingen te lezen die zo ver van mij afstaan. Juist omdat het me een beetje, hoe zeg je dat, prikkelt. Om ook dingen anders te gaan kijken. En niet altijd maar in jezelfde straatje te blijven zitten. Dus kijk maar even wat je ermee zou willen of kunnen. Ik heb een paar dingen opgeschreven gewoon om het een klein beetje overzichtelijk te houden. Ik ga nu gewoon alleen even over de wet van aantrekking hebben. Wat is het? Dat is natuurlijk wel de eerste vraag, de wet van aantrekking. Eigenlijk zie ik alles als energie. Dus ik ben energie, jij bent energie, de hele wereld is eigenlijk energie. Ik zie mijzelf meer als een soort bewustzijn die vrij bewust kan creëren. Het ligt maar net aan hoe open ik sta voor mijn eigen bewustzijn. Er zijn natuurlijk legio keren dat ik onbewust dingen heb besloten of onbewust dingen heb gedaan. Ik ben ermee bezig. Het is voor mij een proces om steeds bewuster dingen te gaan kiezen en steeds bewuster te gaan creëren. En de wet van aantrekking kan daarbij helpen. De wet van aantrekking is eigenlijk wat de energie die je uitstaat, krijg je ook terug. Weerspiegelt. Dus eigenlijk de wereld om je heen, de wereld in je omgeving is eigenlijk een spiegel van hoe je in het leven staat, wat je gelooft, wat je denkt. Dus kijk maar naar je relaties, kijk maar naar je vriendschappen, naar het werk wat je doet, naar hoe je in het leven staat. Kijk maar heel goed en voel ook maar van oké, bewust of onbewust, dit is wat je gecreëerd hebt. Dat is eigenlijk ook de wet van aantrekking. En het mooie van de wet van aantrekking is dat je dus ook dingen kan veranderen. En ook heel bewust kan veranderen. Maar dan moet je natuurlijk wel weten hoe je dat kan veranderen. Nou ben ik daar zelf steeds beter in geworden. En daar heb ik ook mijn lessen nog in te leren hoor. Ik ben absoluut niet iemand die nu iets opgooit en dan morgen is het bij wijze van spreken al afgeleverd hier voor mijn deur. Dat zou heel leuk zijn, maar ik merk wel dat ik steeds beter keuzes kan maken. En daar gaat het eigenlijk om. Zo zie ik eigenlijk ook de wet van aantrekking. Ik zie het niet zozeer als iets om, ja, ik wil €1.000.000 op mijn bank hebben. Ik wil dit hebben of ik wil dat hebben. Ik zie het meer als iets veel breders. En natuurlijk mag je €1.000.000 op je bank wensen, zou ik ook heel fijn vinden. Maakt het toch een stuk gemakkelijker in het leven. Maar voor mij ligt de nadruk meer in dat ik bewust mijzelf meer kan uiten. En dat ik een leven creëer waarin ik mij goed voel en waarin ik mijzelf kan zijn. Dat is natuurlijk ook heel belangrijk om te weten wie je dan zelf bent. Maar ik ga nu even verder van hoe werkt de wet van aantrekking. Ik heb een beetje de neiging om Law of Attraction te zeggen, omdat het zo vaak is herhaald. Je hebt een heleboel boeken erover, The Secret en allerlei channelings, die gaan er ook over. Channeling is dat het doorgekregen wordt, zoals bijvoorbeeld Elizabeth Hicks met Abraham. Die heeft op zich ook een heleboel boeken erover geschreven. Het gaat er eigenlijk om dat je ten eerste, zo zie ik het, dit is dus hoe ik interpreteer, kijkt wat zijn je patronen op dit moment, wat speelt er nu in je leven, wat heb je dus tot nu toe gecreëerd, want ik zie mijzelf wel als degene die creëert in je leven. Dus als je nu al zoiets hebt van dat geloof ik helemaal niet, ja, dan zal de wet van aantrekking je niet veel brengen in ieder geval, dan is deze video niet voor je bestemd. Kijk wat je patronen zijn. Hoe sta je in het leven? Wat gebeurt er nu in je leven? Hoe gaan je relaties? Hoe gaat het in je carrière? Hoe gaat het in je gezinsleven? Hoe gaat het in je familie? Kijk gewoon even. Het is altijd een samenspel, maar dit is wel wat je aangetrokken hebt. Dan kan je, juist door naar die wet van aantrekking, gaan kijken wat de patronen zijn. Wat zit daaronder? In relaties of in familie, er spelen vaak hele onderhuidse dynamieken. Je hebt natuurlijk ook heel veel over familieopstellingen. Ik ben zelf een groot voorstander van opstellingen. Zeker ook familie. Er zijn zoveel banden, patronen die doorgevoerd worden, waarin we nu nog steeds
bijvoorbeeld partners kiezen of vriendschappen uitkiezen of hoe we in het werk staan. Als je bijvoorbeeld ik zal even een kort voorbeeld geven, een bepaald patroon hebt dat je altijd voor de ander zorgt. Dus je groeide op met ouders die misschien niet altijd aanwezig waren, waardoor je altijd het gevoel had dat jij voor die ouder moest zorgen. In dat geval kan je dus partners aantrekken waarvoor jij moet zorgen. Je kan in een baan komen waarin alles altijd op jou terechtkomt. Dat is een bepaald patroon en dat is ontstaan in je jeugd. Kijk dus heel goed naar die patronen. Waardoor is dat ontstaan? Dat is vaak uit een behoefte die niet werd vervuld. We hebben eigenlijk een aantal basisbehoeften, zoals geruststelling, aanmoediging, vertrouwen, de veiligheid. Dat zijn bepaalde basisbehoeften die eigenlijk ieder kind en ieder mens nodig heeft om goed in zijn of haar kracht te gaan te komen staan. En er zijn natuurlijk een heleboel mensen, waaronder ik ook, die opgegroeid is in een jeugd waarin een heleboel van die basisbehoeften ontbraken. Waardoor je als opgroeit met een bepaalde leegte, een bepaald gat in jezelf. Dat dan opgevuld wordt met bepaalde mensen die daar weer op inspelen. Het is altijd een soort dynamiek. Dat is dus de wet van aantrekking. Als jij een bepaalde leegte hebt, want je hebt altijd voor een ander, voor je ouders gezorgd. Je voelt je heel verantwoordelijk. Dan trek jij iemand aan die zich dus helemaal niet verantwoordelijk voelt. Want die voelt onbewust, bij die persoon kan ik precies krijgen wat ik wil. Die persoon neemt de verantwoording voor mij over. Dan hoef ik het niet te doen. Dus er zijn een heleboel, en het gebeurt onbewust hoor. Het is niet dat mensen heel bewust. Natuurlijk zijn er mensen die heel bewust daarin staan. Maar de meeste mensen zijn zich helemaal niet bewust van hun patronen, van hun behoeften die er eigenlijk onder zitten. Dus als je gebruik wil maken van de wet van aantrekking, kijk naar je behoeften. Wat is je behoefte geweest? Vaak als kind zijnde, wat is de pijn die omhoog komt omdat jij die behoefte niet vervuld werd? Loop je nu bijvoorbeeld achter mensen aan om maar die bevestiging te krijgen? Of trek je je juist terug? Weet je, isoleer je jezelf helemaal? Kijk even naar die patroon en kijk naar die pijn. Je kunt dingen op gaan schrijven. Je kunt bijvoorbeeld foto's van vroeger erbij pakken. Maar het is heel belangrijk om juist dat patroon bloot te leggen. Want dan kan je naar de behoefte gaan die eronder zit. En als je naar die behoefte kan gaan, naar waar het kind in jou, of waar jij dus echt naar behoefte hebt, naar die bevestiging, naar veiligheid, naar zorgen voor jezelf. Als je dat namelijk aan jezelf kan geven, verandert je energie en heel je dat dus in jezelf. Dat is het mooie ook van de wet van aantrekking. En als jouw energie geheeld wordt, transformeert, trek je dus andere dingen aan. Dan zal je dus ook juist partners aantrekken die wel verantwoording durven te nemen als dat een probleem is in je leven. Je trekt mensen aan die wel jou bevestigen en die wel graag bij je zijn en die zich niet isoleren. En je zal jezelf niet isoleren, bij wijze van spreken. Het gaat er dus om, als je die pijn kan oplossen, kan helen, daarmee werk je dus met de wet van aantrekking. Ik zie heel veel en op zich kan dat helpen. Affirmaties van dat is het meestal van ik heb of ik ben. Ik heb een liefdevolle relatie. En op zich is dat heel goed als ondersteuning. Schrijf op wat je zou willen. Dat je heel duidelijk voor je krijgt. Dat zou ik willen, dat heb ik nodig. En voel dan juist ook de pijn eronder dat het nu dus niet zo is. Dat is heel belangrijk. Ik krijg soms wel eens de indruk bij mensen van, nou, ga maar affirmaties opschrijven. Hè. Ik ben gelukkig. Ik heb heel veel geld. Maar die mensen veranderen niets in hunzelf, dus dan trekken ze het ook niet aan. Dan wordt het een soort mentaal spelletje wat je speelt, zonder dat je energie verandert. En dat is eigenlijk mijn kijk hierop. Zo van, kijk even, van, wil je dingen echt aan gaan trekken, dan zal je je energie moeten veranderen. Een van de belangrijkste dingen is accepteren dat wat er nu is, dat je dat zelf ook gecreëerd hebt. Zoals ik al in het begin zei, als je al niet gelooft dat je enig invloed hebt op je leven, ja, dan is de wet van aantrekking al helemaal niet bij jou of spreekt je dan helemaal niet aan. Accepteer op dit moment waar je staat en wat er aan de hand is. Kijk naar jouw aandeel, kijk naar het patroon, ga naar de behoefte eronder. En als je die behoefte kan veranderen, die energie kan veranderen, zal je vanzelf aantrekken waar je echt behoefte aan hebt. En dat kan in stappen, dat kan in fases. En dan kan je elke keer bijsturen, bij wijze van spreken. Dat is het mooie eraan. En met affirmaties kan je het ondersteunen.
Visualiseer wat je zou willen. Visualiseer echt van, dat zou ik geweldig vinden. Dat helpt. Maar ga ook naar die stukken eronder kijken. Want dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Je kan echt heel goed in je hoofd zeggen, oh, ik wil zoveel, of ik heb een liefdevolle relatie, ik heb zoveel geld op de bank, Maar als je dat niet voelt, zal je het niet aantrekken. Dan mis je wat in je energie en dan raak je waarschijnlijk alleen maar gefrustreerd. Dan heb je zoiets van, nou zie je wel, die hele wet werkt niet. En dan ga je weer verder en dat is jammer. Dus kijk maar even of dit resoneert. En hopelijk tot de volgende video. Dag!